Goedemorgen mensen, het is veiligheid, het vak veiligheid, ook wel genoemd safety en om specifieker te zijn electrical safety, omdat het is voor de elektrotechniek studenten van de tweede klas en het gaat om de leerstof van de tweede repronde, van het tweede kwartaal, tweede RR. Ik ga je dat boek wijzen. Zo ziet dat boek eruit. Het kan zijn dat jij een stencil hebt. Het is hetzelfde. En voor het tweede kwartaal, dus voor de tweede RR, voor de tweede repronde, moet je kennen hoofdstuk 1 tot en met 6. Dat betekent hoofdstuk 1, 2, 3, 4, 5, 6. Electrical Safety, het is een boek in het Engels. En de repetitie is meestal ook in het Engels. We gaan een beetje globaal door de leerstof heen fietsen. Toch? Electricity is dangerous. Logisch. Je moet altijd slippers of schoenen aan hebben. Eigenlijk thuis heb je voor een thuissituatie zeg ik slippers. Maar op de werkplek en op school zijn het veiligheidsschoenen. Die worden vereist, dat je die aan hebt. Ik wil je, voordat we echt beginnen, wil ik je erop attenderen dat je deze dingen ook moet kennen. En juist deze dingen worden getoetst hier in deze balkjes. Juist die dingen zijn belangrijk, ja? Als je geluk hebt of onder gunstige omstandigheden, dat is de repetitie, multiple choice. Maar wel, ga ervan uit dat het in het Engels is. Electrical shock may cause injury or death. Je kan eraan doodgaan. Serious injury. Met injury kan je bedoelen brandwonden. En dan heb je eerste graads, tweede graads. Dus dat betekent hoe diep is die brandwond? Door elektriciteit. Hè? Ja, ze praten ook over electrical shock. Toch? Ga niet experimenteren. En ga vooral geen geleidbare materiaal aanraken. Vooral als het onder spanning is. Toch? Wat bedoelen ze met ground? En zo. Alles moet je kennen. You will receive a shock if you touch two wires at different voltages at the same time. Dat betekent different voltages. Betekent dat er een spanning is. Want als je verschillende potentialen hebt, dan heb je een spanning. En dan is het gevaarlijk. En als het door je lichaam gaat, kan het niet alleen trillingen van je hartkamer veroorzaken, maar zelfs een hartstilstand. En brandwonden en alles. Het lijkt soms op een horror movie, maar het is gewoon om jou bewust te maken en alert te maken. Als je kijkt naar page 2. If you come in contact with an energized black wire and you are also in contact with a neutral white wire, current will pass through your body and you will receive an electrical shock. En zoals ik het al zei, electrical shocks are dangerous. Ja? Metal electrical boxes should be grounded to prevent shocks. Black and red wires are usually energized and white wires are usually neutral. If you are in contact with a live wire or any live component of an energized electrical device and also in contact with any grounded object, you will definitely receive an electrical shock. Your risk of receiving an electrical shock is greater if you stand in a puddle of water, omdat water geleidt. Water is conducting electricity. You will receive a shock if you touch a live wire and are grounded at the same time. Daarom moet je veiligheidsschoenen dragen. Die hebben een isolatielaag of goede slippers, maar dat is voor thuis. Maar voor het werk en voor de school zijn het veiligheidsschoenen. En aan het werk wordt er ook meestal, krijg je die veiligheidsschoenen van het bedrijf waar je werkt. Dat is wat ik gewend ben. When a circuit, electrical component or equipment is energized, a potential shock hazard is present. Hazard is a danger, risk.
You can even receive a shock when you are not in contact with an electrical ground. Het is natuurlijk de bedoeling dat je alles gaat lezen en daarom moet je wel op tijd beginnen met lezen. To prevent an accident, you should establish proper rules and procedures on how to access electrical control cabinets without getting hurt. You make sure that all employees know the importance of de-energizing, shutting off, uitschakelen of electrical systems before performing repair. Voordat je gaat repareren of fixen, moet je het uitschakelen. Je moet het spanningloos maken. Ja? Equip voltage regulating equipment with color-coded wiring. And you should train the workers. En daarom zit je natuurlijk hier op school. En daarom krijg je ook dit vak. You prevent injuries and death by remembering the following points. If you work on an electrical circuit, test to make sure that the circuit is de-energized. Dus shut off, uitgeschakeld, spanningloos gemaakt. Never attempt to handle any wires. Dus ook al gaat je collega het fixen of jij het doen, make sure, verzeker jezelf ervan, check of het is uitgeschakeld. Spanningloos gemaakt. Die breakers are down. Of zelfs die buitenste daar. Die hoofdspanning. Never attempt to handle any wires or conductors. Conductors zijn geleiders. Until you are absolutely positive that their electrical supply has been shut off. Be sure to lock out and take out circuits so they cannot be re-energized. Always assume a conductor is dangerous. Ga er altijd van uit dat een geleider gevaarlijk is. Ja? Verder, als we kijken, je moet natuurlijk alles kennen. Ik ga alleen een beetje door de leerstof fietsen met jou. En een paar dingen voor je highlighten. Maar alles is belangrijk. Als je niet alles hebt gelezen, weet je ook niet in welke context men iets zegt. What is a shocking current? A shocking current is an electrical current that passes through a part of the body. En laten we niet hopen dat het dit stuk is. Want die handen, toch? Die handen. En dan is het meestal dit stuk. You will be hurt more if you can't let go of a tool giving a shock. Weet je wat er gebeurt? Dat ding plakt gewoon aan je hand. En je wil het loslaten, maar het kan niet, want het is geplakt aan je hand omdat het onder spanning staat. Weet je dat het aantrekt? Dat vel trekt aan. Het trekt aan. Je kan het niet meer loslaten. You get stick to it. You cannot let go. The tool. The longer the shock, the greater the injury. Low voltage is niet altijd low hazard. Dus denk niet, oh, maar het is een kleine spanning. Het is een lage spanning. Het is niet zo gevaarlijk. Maak die fout niet. Je moet, er is een tabel op pagina 7. Page 7 is er een table en die moet je kennen. Daar heb je, het is ook een beetje herhaling van het vak installatie. Dus je ziet dat het belangrijk is. Maar dit is veiligheid, dus je moet het hier weer kennen. Het wordt apart getoetst. Het wordt ook getoetst hier, dat bedoel ik. Als je in aanraking komt met een 1 milliampère, wat gebeurt er? 5 milliampère, 25 milliampère, 30 milliampère, 150 milliampère. Wat gebeurt er? Milliampère is al zo gevaarlijk. Dus the effects of electrical current in the human body. Wat gebeurt er dan? Je voelt het wel. Ja? Een slight shock, een painful shock. Bij 25 milliampère, een painful shock. Maar vanaf 6 milliampère al. Vanaf 6 tot 25 milliampère. Heb je een loss of muscular control. Je spieren kunnen niet meer werken. Freezing or let go range. Bij vanaf 50 tot 150 milliampère heb je extreme pain. Vreselijke pijn. Respiratory arrest. Je kan niet meer ademen. You cannot breathe. Severe muscular contractions. Je krijgt spiersamentrekkingen. En je kan doodgaan. Het staat er allemaal, dus ik heb het niet verzonnen. Ja?
Vanaf 1000 milliampère ben je eigenlijk al dood hoor. Maar bij 150 is het ook, vooral bij vrouwen, is de kans ook groot dat ze doodgaan. Ja, bij 10.000 milliampère heb je een cardiac arrest, een hartinfarct of een hartstilstand en brandwonden. En de dood. Dus het lijkt misschien op een horror movie, maar het is de realiteit. High voltages causes additional injuries. Higher voltages can cause larger currents and more severe shocks. Some injuries from electrical shock cannot be seen. Misschien zijn ze intern in je ingewanden, je organen en je ziet het niet. En dan is die persoon dood en je vraagt je af hoe het komt. Maar je ziet toch niet wat er binnen is gebeurd door die electrical shock. Ja, sometimes high voltages lead to additional injuries. Ja, a severe shock can cause more damage to the body than visible, dan je kan zien. Het is what you cannot see, maar het is er. En het is erger, omdat het in je ingewanden, in je romp, in je lichaam, je organen. En waarom? Omdat er vloeistof is in ons lichaam, toch? We bestaan toch uit vloeistof en vloeistoffen geleiden stroom. The greater the current, the greater the shock. Severity of shocks depends on voltage, amperage and resistance. Dus ik wil het bijna niet vertalen, omdat de rap in het Engels is waarschijnlijk. De mate van de shock, hoe erg het is, hangt af van de spanning, de stroom en de weerstand. Ja? Lower resistance causes greater currents. And currents across the chest are very dangerous. Omdat je hart daar zit, je longen zitten daar. Daarom is het gevaarlijk. Je moet alles kennen. Er zijn foto's. Het is vreselijk. Die brandwonden. De summaries moet je ook kennen. Maar ik zeg niet dat je alleen de summaries moet kennen. Maar de summaries moet je ook kennen. The danger from electrical shock depends on the amount of the shocking current through the body, the duration of the shocking current through the body, and the path of the shocking current. The path betekent, hoe is hij langs gegaan? Is hij zo langs gegaan bij je hart, langs je hart en je longen? Dat is belangrijk. Nou, burns. Je kan brandwonden overhouden. What is an arc blast? It is an explosive release of molten material from equipment caused by high amperages arc. Het is een boog. Het is explosief. Er komt dan gesmolten metaal vrij. En het gebeurt, dan heb je ook hoge stromen. Dus het is dodelijk. Bijna wil ik dat zeggen. Het is dodelijk. Je moet weten op bladzijde 12. Eigenlijk alles. Maar ik wil je drie gevaren die gepaard gaan bij een arc blast. 3 primary hazards associated with an arc blast. Die 3 moet je kennen. Ze zijn puntsgewijs aangegeven. A thermal burn may result in an explosion. Alles. Bladzijde 14, ook heel belangrijk. Ze gaan je bijvoorbeeld een foto geven van die symbolen daar en vragen wat het betekent. A betekent ashes van paper, dus as van papier of van hout. B betekent vlambare, brandbare vloeistoffen. Daar denk ik aan benzine en zo, gasoline, petroleum. En C betekent electrical fire, circuit, C. B, daar denk je aan barrel. A, daar denk je aan ashes. Dus men heeft het een beetje makkelijk voor je gemaakt om het te onthouden. Ja? En als je zo kijkt naar die tekeningen, dan heb je een foto van een brandblusapparaat. This extinguisher can only be used for on Class B and Class C fires.
En die andere, die extinguisher, can only be used on class A en class C fires. Daarom is het dus belangrijk dat je weet wat die symbolen betekenen. En dan weet je, oh, deze brandblusapparaat, of dit apparaat, deze brandblusser, is geschikt voor zo'n brand. Weer de summary. Burns are most common injury caused by electricity. Je hebt 3 types of burns. Electrical burns, arc burns, thermal contact burns. Dat alles moet je kennen. Ja. Bladzijde 18. Use the safety model to recognize, evaluate and control hazards. Dus je moet het lezen om het te kunnen doen, hè. Het zijn hele belangrijke hoofdstukken. Als je kijkt naar bladzijde 24. Overloaded wires get hot. Overbelasting. Wanneer je overbelasting hebt, dan worden die kabels warm. Dat is erg gevaarlijk, want zo ontstaat er brand, vuur, dood. Incorrect wiring practices can also cause fire. And if you touch live electrical parts, you will be shocked. Electrical shock natuurlijk. Verder praten ze op bladzijde 25 over limited approach boundary, restricted approach boundary en prohibited approach boundary. Wat is dat? Wat betekent dat? Ja? Als ik kijk naar bladzijde 28, insulation is a material that doesn't conduct electricity easily. Bijvoorbeeld porselein, rubber, hout zijn isolatoren. En het tegenovergestelde van isolatoren zijn geleiders. Dan zijn het metalen, maar ook water. A damaged, bladzijde 29 als je kijkt. A damaged live power tool that is not grounded or double insulated is very dangerous. If you touch a damaged live power tool, you will be shocked. Dus een beschadigd gereedschap of een apparaat of een toestel. Het is beschadigd en het is niet gegrond, geaard. Het is niet dubbel geïsoleerd. Is gevaarlijk. If you touch a defective live component that is not grounded, you will be shocked. Als je een kapotte, een defecte, een apparaat of een component aanraakt en het is niet geaard, krijg je ook een elektrische shock. Bladzijde 31. Damaged power tools can cause overloads. Overbelasting. Is heel erg gevaarlijk. Circuit breakers and fuses that are too big for the circuit are dangerous. Dan beschermt het je niet. Ik wil het bijna niet zeggen, maar het is net alsof je een... Eigenlijk mag ik het niet zeggen, maar stel je gebruikt... Ja, laat me dat voorbeeld niet geven hoor. Je gebruikt een handschoen dat groter is voor je handen. Het is niet de maat van jouw kleine handen. Het is veel te groot. Gaat zo'n handschoen je beschermen? Of een schoen? Nee. Dus daarom kan een veiligheid, een smeltveiligheid met een te hoge amperage jou ook niet beschermen. Het moet laag genoeg zijn dat het je kan beschermen. Want als het te groot is, laat het gewoon die dingen door. Ja, dus elke summary is belangrijk. Je moet kunnen uitleggen, je moet kunnen beschrijven. Ja, je moet het gevaar kunnen inzien van dingen die op de grond liggen. Je kan struikelen, kabels, materiaal, gereedschap dat op de grond ligt. Je struikelt, het wordt een vreselijk gevaarlijke situatie. Dus je moet die situaties kunnen identificeren om ze te kunnen voorkomen. Vooral als jij de supervisor of de manager wordt, ergens waar je gaat werken of je gaat een bedrijf opzetten. Ja, het is erg belangrijk. Je moet het doornemen. Begin op tijd, want dan heb je hem ook op tijd af, omdat het nogal veel is. Het is veiligheid voor de tweede klas, tweede RR. Succes, het is in het Engels. Ga op Google een woordje opzoeken als je niet weet wat het betekent. Of in een woordenboek.